Wat zou je nog meer willen bereiken? Ik zou heel graag in Ahoy willen optreden. Dat lijkt me echt heel erg leuk. Want ik heb al in de Amsterdam Arena opgetreden. Dat was ook echt een droom voor mij. Want ik ben natuurlijk een groot Ajax-fan. Dus. Maar ja, een Amsterdammetje wat in Ahoy staat, dat kan natuurlijk niet. Dat is in Rotterdam, ja. Maar in ieder geval, ja, het is natuurlijk heel groot. Dus dat is iets wat ik heel graag wil. Zoveel te bereiken, ja, ik hoop dat ik heel veel ga bereiken. En ik ben nog jong, dus ik kan nog heel veel leren enzovoort. Hier leer ik ook van. Ik heb net ook een interview gehad en zo. Daar leer je allemaal van. En het is alleen maar leuk om te leren. Want dat kun je weer meenemen natuurlijk. Want wie is nou het grote idool van Dave Dekker? Jan Smit eigenlijk wel en André Hazes. Ik heb Jan Smit meerdere keren gezien, ja. Maar dan is het toch iets anders dan vroeger. Vroeger dan was het meer echt van... Oeh, dat wil ik ook, dat wil ik ook. Want die heeft echt van kleins af aan is hij ook gaan zingen. En dat heb ik nou ook. En ik hoop dat ik net zo ver kom als hij. Maar heb je Jan Smit ook al eens een keer achter de schermen ergens gesproken? Ja, ik heb nog... in mijn Siske-tijd heb ik nog met Danny de Munk ergens gezongen. En toen heb ik hem ook gezien. En bij Paul de Leeuw heb ik hem een paar keer gezien. Hij is wel de keren dat ik hem heb gezien, is hij naar mij toegekomen eigenlijk. En hij heeft me ook verteld dat hij me heel goed vond zingen enzovoort. Dat is natuurlijk echt heel leuk om dat van iemand te horen die natuurlijk... Waar ik toch wel een beetje fan van was. Dus dat is echt heel leuk om te horen. Vooral als iemand al zo lang zingt van kleins af aan. Daar leer je echt ook heel erg veel van.